jullie gaan weglopen. Dan moeten jullie naar een veilige zone. Jullie moeten ergens naartoe waar het veilig is. Want je kan blijven lopen en lopen. Na 12, Grimbergen zaten. Maar ik ga u niet halen, hè, want ik ben een volwassene. Dus je moet naar een veilige zone. Wat zijn veilige zones? Een ziekenhuis. Een mama met babytjes. De bakker. Politieagent. De chauffeur van de lijn in uniform. Noem maar op. Ja, bloemist. Alle winkels, ja. Die op bibliotheek, school. En dan ga je binnen en je blijft binnen en je vraagt om hulp. Goed. Dus dat zijn de veilige zones. Daar mag je in. Of daar mag je op. Daar kan ik jou niet pakken. Ja? Als je op die veilige zones bent, of in die veilige zones, kan ik jou niet pakken. Als je hierin durft te komen, verloren. Dan ben je ingestapt. Dat mag niet, dat is een auto. Hè? Goed. Dus jullie gaan rondstappen. Niet lopen, gewoon stappen. Jullie mogen niet in of op de zones, nee dat mag niet, gewoon stappen. Als de gong gaat, probeer ik jullie te pakken. Jullie moeten zo snel mogelijk naar een veilige zone. Gaat ik eens spelen? Wacht even, wacht. Gewoon stappen. Wacht. Is dat niet? Gewoon stappen. Iedereen gewoon stappen. Zeg, William is ook een veilige zone. Hè? Ja, gewoon weg van de zones. En... We zijn aan uw regel. Oh, ik heb je laten vangen. Terug opnieuw. Oppassen, hè? Zo is het gemakkelijk. Nu gaan we het moeilijker maken, want het is 12 uur en de bakker die gaat sluiten, die is aan het verkopen. En gewoon stappen. Kijk eens aan, een dikke vis in de pan. In de pan, voilà. Dus jij mag nu eventjes niet meespelen, sorry. Jij bent gevangen. Maar nee, maar je moet wel van tapijt, je moet hier. Die is op de zijkant, ja. Jij mag eventueel een keer gommen en zo, hè, maar niet op tapijt. Zijn we klaar? Terug gewoon stappen. Gewoon stappen. Ja, Maisa. Hebben. Sorry. Voilà. Je mag jij. Niet te snel, even wachten. Even zal zien hoe het doen. En gewoon stappen. Wacht. De bloemenwind is ook toe, hè. Even wachten. En gewoon stappen. Dikke prik, hè. En gewoon stappen. Hey, de apotheek is ook dicht, hè. Ik ben ook geen 20 meer met naast hem. Allee, gewoon stappen. Twee van de doen. Hè? Dan maar twee van de. Voilà. Je hebt er twee. Zeg, kijk, ik heb een assistent tegen. We zijn met twee van dieper, hè. Wacht, gewoon stappen. Gewoon stappen. Wie deed dat? Gewoon stappen, wacht hè. Gewoon nee, weg van de zones. En kijk terug.